Simmer in Friesland, maar het echte simmerwaar komt nog en dat komt tak een weekend. Laat ik het dus op een richtje zetten. Allereerst, je hoort dan het hoe een mooie bewolking, soms zijn wat stoorruim, maar ik een aardige wind van de scootjes. En dan terug naar joen en vannacht. Wel, de wind neemt al en we hebben vannacht nog altijd een bewolking, maar het kleert het ik op 10 en 13 graden. En er is net volle wind, zwak of matig uit het noordwesten mooi. Dan morgen. Morgen wordt het een kwestie van, ik heb weer bewolking, maar ik zinnen, redelijk wat zinnen. De temperaturen zouden bij de 18 graden hinnen. Daar blijft het ik bij en het komt al je verrekening van de ongeveer van koele lucht, maar noordwestenwind. Die is net al te sterk, krijgt 2, krijgt 3, misschien een lichte fjouwer in het watergebied en daar blijft het bij. Maar dan komt de simmer. Op manje, op deze, op waasje. Zinnen en nog eens een keer zinnen. En dan hebben we door temperaturen op manje om bij de 21 of 22 graden. Deze zitten we al omheen richting 24, 26 graden. En op waasje wordt het zelfs zo'n 20 graden. Dat wordt een hitte pc. Maar al deze dagen ik net al te volle wind uit het oosten en zuidoosten mooi. Die is zwak, heel uitmatig, krijgt 1, 2 of 3. En dat betekent van de scootjes wat druwpartijen, maar aan de andere kant, de simmer is er flink bij. We kunnen uitstroom, we kunnen genieten van alle activiteiten in onze provincie. We maken manje, maar weer even in het waarsje.